Wat is de kracht van de Friese dorpen? Met deze vraag zijn afgelopen week 150 communicatiestudenten van de NHL de provincie ingestuurd. Na 3 dagen werk kwamen zij terug met 25 portretten van 25 dorpen met minder dan 3000 inwoners. Het project is afgesloten met het NHL Dordtcraft Filmfestival. Wij volgden deze week de filmploeg van Achlem. Ja, we hebben de Design Week bij ons op de opleiding aan de communicatie. En daarin moeten we binnen een week een project afmaken. En voor deze week is dat het maken van een film over dorpskracht met een dorp van maximaal 3000 inwoners. En daarvoor hebben wij gekozen om een film te maken over het dorp Achlem. Waarom over Achlem? Een groepsgenoot van ons, Anja, die woont al in Achlem. En zij kent het dorp heel goed. Het is ook een heel klein dorpje, dus iedereen kent iedereen. En iedereen kent Anja, daarom was dat voor ons een heel mooie ingang om bij het dorp terecht te komen. Nou, Achlem is natuurlijk best wel een mooi dorp om te filmen. Het is mooi, het heeft een heel mooi oud gedeelte. En ik kom er zelf ook vandaan. En ja, ik ken gewoon ook heel veel verhalen over het dorp. Ik heb er mijn hele leven gewoond. De opdracht was om de kracht van het dorp in beeld te brengen. Dorpscraft hebben we het festival genoemd dat we vanavond gaan houden. En daar draaien van al die dorpen een film van 3 minuten. Waarin studenten hebben geprobeerd om de kracht van het dorp op te zoeken. En ze hoefden niet het hele dorp in beeld te brengen, maar echt zoeken naar een element wat staat voor dat dorp, wat het dorp is. Nou, we hebben, behalve dat ze 3 minuten moeten zijn en over een dorp moeten gaan, wat ik net vertelde. Het dorp mag niet groter dan zo'n 3000 inwoners zijn, dus we focussen ons wat op de kleinere dorpen. Moet het ook een film zijn waarbij we hebben een aantal vormeisen gesteld. Er mag bijvoorbeeld niet meer dan 30 seconden synchroon geluid in zitten. Dus ze moeten ook vooral beeldend vertellen. En ze mogen wel natuurlijk veel interviews, allerlei quotes gebruiken. Maar we willen niet alleen maar pratende hoofden zien. We willen ook gewoon beeld zien, dat ze met beeld vertellen. Nou, er gaan heel veel verhalen de ronde over de chocoladefabriek natuurlijk. Dat er nu nog staat, hoe dat vroeger was. En ook heel veel verhalen over de kloosters die hier gestaan hebben. En Achmea is hier natuurlijk begonnen door Ulbe Piers Drijsma. En ja, zo zijn er heel veel volksverhalen die de ronde doen. Nou zitten we volgend jaar in Leeuwarden 2018, de culturele hoofdstad. De dorpen, de gemeenschap, het past er precies in, hè? Ja, nou dat was natuurlijk ook wel een aanleiding voor dit project. Er waren eigenlijk 2 ideeën van de dorpsfilm heeft eigenlijk een hele grote traditie in Friesland. Tussen 1950 en 1970 werden er in Friesland heel veel dorpsfilms gemaakt. Dus dat is een traditie. Aan de andere kant is er ook heel veel belangstelling voor de kracht van de gemeenschap en de meanskip. De Ieper-meanskip ook, van het veranderende dorp en het veranderende gemeenschap. Invloeden van buiten, hoe spelen die op het dorp in? Nou, we dachten dat is met elkaar zijn er 2 aanleidingen om een keer naar die dorpen te kijken. Jullie zijn gisteren wezen filmen in Achlem, vandaag monteren, vanavond uitzenden eigenlijk tijdens het festival. Dat gaat heel snel. Ja, klopt. We hebben in principe 3 dagen. We zijn dinsdagmorgen om 9 uur begonnen. Toen hebben we de opdracht gekregen. Toen hadden we 1 dag om te bedenken wat we wouden filmen, waar we wouden filmen en hoe we zouden filmen. Toen hebben we 1 recordingdag gehad inderdaad. En vandaag moet alles klaar. En het is iets meer dan een 48-hour filmfestival eigenlijk. Hoe schat je je kans in? Want er wordt een prijs uitgereikt. Ik heb zelf eigenlijk geen flauw idee. Ik ben niet heel erg op de hoogte van hoe de andere films eruit zien. Maar ik vermoed dat we wel een kans maken. Nou was jij denk ik nog nooit in Achlem geweest. Wat vond jij leuk aan Achlem? Ik vond dat het op Giethoorn leek. En dat was ook het eerste wat ik zei toen ik het op Google had opgezocht. En toen ik daar kwam, toen bleek dat ook wel waar te zijn. En het is gewoon een heel mooi, rustig dorpje.